Welkom terug, tijd voor Zeeland de Week, het nieuwsoverzicht van de afgelopen week. Ouder Peter Markussen uit Wilhelminadorp luidt de noodklok over de afdeling kind en jeugd van Emergis. Hij noemt de situatie daar schrijnend. Markussen heeft een kind dat in behandeling is bij deze Emergis-afdeling. Maar vooral de vele wisselingen onder het personeel breken ouder en kind op, zegt hij. En Markussen is niet de enige die dat vindt. Ik heb laatst een gesprek gehad met een verantwoordelijke binnen Emergis, omdat ik het verhaal wilde vertellen van wat er gebeurt binnen Emergis. Om dat duidelijk te maken van wat het ons als ouders voor onrust geeft. Ik denk, ik wil het toch eens meedelen. En toen maakte ik een vergelijk bij haar van, goh, weet je wel met wie wij de beste band hebben binnen Emergis? Het was het antwoord, nee, dat heb ik geen idee van. Ik zei, nou, met de receptionisten als we binnenkomen. Ja, dat vat alles samen, denk ik. Peter Markussen uit Wilhelminadorp wil zijn kind beschermen en daarom niet veel kwijt over de situatie thuis. Duidelijk is dat er hulp van buiten nodig was, voor kind en zijn gezin. En zo kwam hij uiteindelijk met de vraag om hulp bij Emergis terecht. Veel wisselingen van contactpersonen. Laatst dan hebben we medicatie nodig, die moet voorgeschreven worden. Dan is er geen psychiater. Het zegt ze gewoon tegen ons, de psychiater, we weten niet of we er een hebben. En dan moet je als ouder zelf maar op zoek naar een alternatief. En daar zit je niet op te wachten als ouder. En dat maakt het heel schrijnend. Elke keer heb je een nieuw aanspreekpunt die de coördinatie heeft van de behandeling. Ja, elke keer moet je opnieuw je verhaal doen. Het dossier moet opnieuw besproken worden. Ja, daar word je enorm moe van. Dat kun je gewoon niet gebruiken. Minister Van der Wal van Landbouw voerde maandag in Vlissingen overleg met de Vlaamse minister De Mier over grensoverschrijdende stikstofuitstoot. Het Nederlandse kabinet wil de uitstoot van stikstof streng aanpakken tot woede van de boeren. En dat is ook meteen de reden dat het bezoek van de ministers achter gesloten deuren was, omdat Van der Wal inmiddels streng wordt beveiligd. Ze ontmoeten maandagavond nog wel Zeeuws gedeputeerde Anita Pijpelink om te praten over stikstof in Zeeland. Boeren houden hun hart vast, want Zeeland moet in elk geval 12% minder stikstof gaan uitstoten en op sommige plekken zelfs fors meer. Het komende jaar moet de provincie bedenken hoe. En die onzekerheid gaat de boeren niet in de koude kleren zitten. Je denkt eraan als je opstaat en je gaat ermee naar bed en elke dag is het weer dat je denkt van wat gaat de dag brengen. En het zijn nou plannen en de plannen worden nog verder uitgedacht. Maar elke dag denk je van, joh, hoe gaan we dit doen? Wat wordt de toekomst? Je weet het niet, het is onzekerheid. Die witte, die is denk ik 2,5 meter. Ongekend, hè? Ja. De 20-jarige Bart wil uiteindelijk het akkerbouwbedrijf van zijn vader overnemen. Alleen is nog maar de vraag of dat gaat lukken. Ja, als deze plannen natuurlijk er doorheen gaan, is er geen toekomst meer. Het bedrijf overnemen wordt gewoon niet haalbaar. Het is niet te doen. Dat kan je bij die blauwe veel beter zien. Ja, het is een conclusie die je eigenlijk liever niet wil trekken, maar met zulke ideeën die de overheid stelt, het is niet te doen. Nee, het gaat niet. Bart gaat net als 2 jaar geleden ook dit jaar weer meedoen aan de boerenprotesten. Hij wil vechten voor zijn toekomst. Ja, tot die tijd gaan we natuurlijk gewoon door met ons werk. Ik bedoel, het kan ook niet stil te komen liggen. Maar je denkt er elke dag aan en het is een onzekere tijd voor ons. As, kapot glas en uitgerookte auto's. Dat is wat er over is bij autoschadeherstelbedrijf Rida in Terneuzen na een grote brand. De brand ontstond maandagavond in een installatie en vloog door een schoorsteen naar buiten over het enorm brandbare dak. Het skelet van het bedrijf trok dinsdag veel ramptoeristen. We dachten van we hebben tussenuur, dus dan gaan we maar even kijken hoe de schade nu is en of dat het nog een beetje te herstellen valt. En wat denk je? Ik vrees van niet. Ook eigenaar Co Dieleman ziet het somber in. De conclusie is duidelijk, het bedrijf is volledig uitgebrand. Als je ziet dat dat op een uur gebeurd is, dat is wel heftig, ja. Ik zie dat het u ook emotioneert. Ja, natuurlijk. Dat zijn dingen, als je erover gaat nadenken, maar dat moet je op dit moment nog even niet doen. En alleen maar blij zijn met hetgeen wat er op dit moment weer al volop eigenlijk, in gang is gezet. En als je ziet hoe voorspoedig dat op dit moment gaat, dan kun je alleen maar blij zijn eigenlijk met het feit dat. En de schade die er is materiaal en dat is vervangbaar. Hè. Er zijn dus geen gewonden gevallen. De verwachting is dat het bedrijf pas over een jaar weer helemaal opgebouwd zal zijn.
Bijna de hele dag minder treinen dinsdag in de provincie en dat kwam door koperdiefstal. Door koperdiefstal is er vertraging en rijden er minder treinen tussen Roosendaal en Vlissingen. Bij Sir Hendricks Kinderen was koper gestolen van de rails. En om dat te repareren werd 1 spoor afgesloten. En moesten alle treinen over de andere rails. Het is in België gelukt om van zout Noordzeewater drinkwater te maken. Daar hebben ze in Zeeland wel oren naar, vooral de boeren. In lange droge periodes is er vaak een tekort aan zoetwater. Ook hier wordt volop gezocht naar oplossingen. En de proef in het Belgische Nieuwpoort klinkt veelbelovend. Dit is het zoutwater uit de Havengeul. De Havengeul in Nieuwpoort is de perfecte locatie om te experimenteren. Er is altijd voldoende zoutwater voorhanden voor de kleine waterzuiveringsinstallatie die hier gebouwd is in 4 containers. Via een buis wordt het water uit de geul naar een trechter gepompt, waar het wordt gefilterd. De eerste 3 maanden proefdraaien zitten erop en de investeerders zijn tevreden. De resultaten zijn behoorlijk, deels naar verwachting. Een aantal zaken kunnen misschien nog iets beter. Enerzijds zien we dat de installatie vrij goed alle soorten water kan behandelen. Een tweede punt dat we zien dat het rendement van de installatie beter is dan klassieke installaties, omdat we minder water verliezen. Laat ons duimen dat het een mooi project wordt die ook een voorbeeld kan zijn voor andere landen of andere toepassingen. Het water uit de pilot is in ieder geval helder en drinkbaar. Smaakt lekker. Zeeuwse examenleerlingen van VMBO Basis en VMBO Kader kregen woensdag eindelijk te horen of ook zij waren geslaagd. Eén van hen was Senne uit Oostzoeburg. Ja, ik was heel blij toen ik het hoorde. Ik werd gebeld door de mentor en ik was heel blij. Was het nog kantje boord? Ja, ik dacht het wel, maar uiteindelijk niet. Gelukkig. Vorige week wisten de leerlingen die op de andere niveaus examen hadden gedaan al of ze waren geslaagd of niet. Door corona waren de examens in 2 tijdvakken en is de uitslag later voor basis- en kaderleerlingen. En dat zorgde dus voor een week extra spanning. Ja, dat vond ik wel jammer, want al mijn vrienden wisten het al en alleen ik nog niet, maar dat was wel jammer. Heb je bijvoorbeeld al examenfeestjes gemist van mensen die gevierd hebben dat ze geslaagd zijn omdat je nog in spanning zat? Ja, ik heb ze niet gemist. Ik ben wel gewoon heen gegaan. Maar dat is wel jammer dat nu dan niet die feestjes zijn en nu al zijn geweest. Als je deze dagen gaat genieten op een terrasje, kan het zomaar zijn dat je in het Engels wordt aangesproken. Door personeelstekort kiezen veel Zeeuwse horecabedrijven voor internationale medewerkers. Zo ook hier bij de Schotsman in Kamperland. Mensen uit Hongarije, de Oekraïne, Grieken, Duitsers, Spanjaarden en Nederlanders. Zonder de buitenlandse arbeidskrachten had het restaurant niet genoeg personeel gehad. Alle horeca- en seizoensbedrijven zitten op hetzelfde moment in dezelfde vijver. Die is leeg, dus dan ga je in een andere vijver kijken. En dat is in omringende provincies en anders in omringende landen. En hoe gaat zoiets dan op de werkvloer? Nou, gelukkig spreken de meeste Europeanen goed Engels. Net zoals de Nederlanders. Ook onze gasten spreken een goed woordje over de grens. Dus Engels is in sommige gevallen de voertaal. In natuurgebied Waterdunen bij Breskes zijn honderden grote sterns doodgegaan door vogelgriep. Hier zie je de sterns op de webcam van het Zeeuws Landschap. De stichting meldt dat medewerkers in witte pakken dode vogels aan het opruimen zijn. In Waterdunen bevinden zich 7000 grote sternparen en daarmee is het de grootste kolonie van Nederland. En de verwachting is dat er nog veel meer dood zullen gaan. Een catastrofe, zegt het Zeeuwse Landschap. Op korte termijn worden op 2 bruggen op Tolen maatregelen genomen om de veiligheid te blijven garanderen. De afgelopen tijd heeft Rijkswaterstaat 10 bruggen geïnspecteerd. Hier op de Tolse brug is de geleiderail einde levensduur. De geleiderail gaan we beschermen door het plaatsen van een barrier. Dat gaat eruit zien net als de barrier zoals die op de brug zelf is aangebracht. Dit betekent dat de weg smaller wordt. Daarom komt er een snelheidsbeperking van 80 naar 70 km per uur en als het regent naar 50 km per uur. En dat gaat al in op 7 juli. Dan de Vossenmeersebrug. Daar mag binnenkort geen zwaar verkeer meer overheen. Er komt ook nog groot onderhoud aan alle bruggen. Wanneer dat gebeurt is nog niet bekend. De laatste tijd zijn er opvallend meer incidenten in en rondom het asielzoekerscentrum in Middelburg dan voorgaande jaren. Van een uit de hand gelopen ruzie die tot een steekpartij leidt tot inbraken in de buurt. Het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers baalt enorm van de kleine groep overlastgevers die het imago geen goed doet. Momenteel hebben we
330 bewoners, dus we zitten nokkievol. En we hebben gemiddeld fysiek 2 à 3 incidenten per maand. Je moet je voorstellen, hier wonen 45 nationaliteiten bij elkaar. Dus dat vergt wel wat van de medewerkers om dat beheersbaar en leefbaar te houden. Een chockvol AZC en een kleine groep asielzoekers uit Noord-Afrika die vercriminaliseerd is, zorgen voor de onrust in het AZC Middelburg, volgens het COA. Meerdere partijen zijn daar de dupe van. Bewoners, medewerkers en omwonenden hebben echt last van deze mensen. En het doet zeker wat voor de beeldvorming en ons imago. Ja, je schaamt je diep als COA. De 29-jarige Kazim uit Nigeria woont nu een half jaar in het AZC in Middelburg. Ook hij zag een gewelddadig incident van dichtbij gebeuren. Most of the time we have some people where they drink, they are drunk, they want to fight with some people, they want to cause some trouble. And then the COA, they need to call police. Then police came, the police took them to their custody. So since then I don't hear anything about them anymore. De politiewagens voor de deur bij het AZC en berichtgeving over steekpartijen, ruzies of inbraken zorgen ook bij omwonenden voor onrust. De laatste tijd is het een probleem geworden doordat er mensen opgevangen moesten worden uit Noord-Afrikaanse landen die niks meer te verliezen hadden. En wat gebeurt er dan? Er zijn er 6 of 7 die verpesten het voor die honderden, die mensen die goedwillend zijn. Kijk, die Syrische vluchtelingen die daar zitten, daar horen we nooit iets over. Dat zijn gezinnen, die hebben kinderen, maar het zijn die alleenstaande jonge gasten. Veel buurtbewoners voelen zich minder veilig en hebben camera's rondom hun woning geïnstalleerd. En ook wij gaan er eentje installeren. En dan denk ik dat bijna iedereen hier een camera heeft. Het contract met de gemeente voor de locatie aan de Laurens Thomasweg loopt tot 2025. En daar moet het ook bij blijven, vinden de meeste omwonenden. Ik denk dat het draagvlak in de buurt er bijna niet meer is. Ik denk niet dat het nog eens verlengd moet worden, want er liggen contracten dat het stopt. Vrienden hebben een eerbetoon gebracht aan Rini Witte. Hij kwam vorige week zaterdag om het leven bij een motorongeluk bij Capelle. De 23-jarige Rini stond bekend als auto- en motorfanaat. En daarom reden zijn vrienden in bijzondere auto's en op motors van de Zeelandhallen, waar Rini lag opgebaard, naar Nieuwdorp. Waar de bijzondere auto van Rini zelf in de tuin van zijn moeder staat. En daar werden als eerbetoon fakkels afgestoken en bloemen neergelegd. Waarna de stoet weer terugging naar Goes. De politieke partijen SP, SGP en Boer-Burgerbeweging zeggen dat ze geld hebben gevonden, waardoor de Westerschelde-tunnel per 2025 toch tolvrij zou kunnen worden. De 3 partijen hebben daarvoor een voorstel ingediend. Het tolvrijmaken zou moeten worden betaald uit een fonds dat de economie in de regio's moet stimuleren. En daaruit zou jaarlijks 30 miljoen euro moeten komen. Het kabinet wil de tol in 2030 afschaffen als ze rekeningrijden wil invoeren. Zeeuwen en toeristen trokken er gisteren massaal op uit, bijvoorbeeld naar het strand. Want ja, met warme temperaturen die op sommige plekken in Zeeland uitkwam op 31 graden, zoals in Zeeuws-Vlaanderen. Maar het was oppassen geblazen met een zonkracht die uitkwam op 7,5. Bakken, bruinen en je nog eens omdraaien. Zo gaat het er vandaag aan toe op het badstrand in Vlissingen. Voor veel mensen is het een dagje genieten. Toch ziet huidtherapeute Nadine Sanders die zonaanbidding met ledenogen aan. Er zijn ook heel veel mensen die dus heel weinig smeren of helemaal niet. Om toch dat gebruinde kleurtje te willen verkrijgen. Nou, dat ziet er goed uit, toch? En daar wringt dan nou de schoen. Want als je dat te vaak doet, gaat die huid te veel verbranden. En als langer termijn kan je dus schade krijgen op celniveau. Dat betekent dat je dus rimpels kan gaan krijgen, pigmentatieproblemen, couperose en in het ergste geval huidkanker. En dan is die zon toch niet meer zo zonnig. Zeker vandaag niet met een zonkracht van 7,5. Eigenlijk het beste is de zon te vermijden tussen 11 en 3 uur. Maar we gaan ook op tijd naar huis, hoor. We zijn er nu van 11:30 en een uur of 4 vind ik het welletjes. Maar dat is precies de tijd dat die zon het hoogste staat. Ja. Dat been is in ieder geval beschermd, want die is ingepakt. Heeft u zich verder nog ingesmeerd? Nee. Nee? Nee. Waarom niet? Ja, nee, ik verbrand niet zo snel. Hoe belangrijk is dat kleurtje voor jullie? Niet zo belangrijk natuurlijk. U maakt zich er niet zoveel zorgen om? Nee, je moet positief blijven denken. Als ik goed kijk, dan zie ik nog wat sporen van de zonnebrand op uw schouder zitten. U heeft zich wel ingesmeerd? Nou, dat doe ik niet dikwijls. Dit is nu een uitzondering. Ik heb toen straks misschien mijn handen een beetje afgedaan, maar ik ben niet zo'n smeerder.
In ziekenhuis ADRZ in Goes ging gisteren de afdeling heelkunde weer open, nadat daar donderdagavond een brand woedde. Die brak uit op een patiëntenkamer. Alle patiënten op de afdeling werden geëvacueerd. Waar ik heel blij om ben, is dat de verpleegkundigen die ter plekke waren bijzonder adequaat hebben gehandeld. Gelijk de patiënt uit de kamer verplaatst, de brand ook geblust. Heeft dit nou nog gevolgen vandaag voor het ziekenhuis? Nou, gelukkig heeft het geen gevolgen voor vandaag. Het is gelukt om vannacht de schoonmaak af te ronden. Het hele programma voor vandaag kan gewoon doorgaan. De oorzaak van de brand wordt nog onderzocht. Ze zijn inmiddels allemaal binnen, de Chinese onderdelen voor de nieuwe sluis in Terneuzen. Onder meer de 2 bruggen en de 4 sluisdeuren. Die liggen nu tijdelijk opgeslagen bij het bedrijf Mammoet in Westdorpen. En daar worden ze goed beveiligd. De zone gaat ook nog apart worden afgezet. Dus wij hebben het volste vertrouwen dat hier geen pottenkijkers komen kijken die hier niet gewenst zijn. Of dat er andere ongure personen hier iets gaan proberen te bekokstoven. Bij de opslagplaats vinden ze het wel bijzonder, die grote bruggen en deuren. Het is een project hier in Zeeland. En dat maakt het natuurlijk wel erg leuk. Het zet ons hier in Zeeland ook weer eens een keer op de kaart. De onderdelen uit China worden hier nog afgemonteerd en blijven dan liggen totdat ze echt nodig zijn in Terneuzen. En dat was het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Zometeen weer het laatste nieuws van deze zaterdag. Een hele fijne zaterdagavond.